Evenementenhal Venray stond afgelopen weekend in het teken van darts. Met het toernooi Hal Open Darts waren diverse bekende darters neergestreken in Venray. Onder andere de Nederlandse Koos Stompé, maar ook bekende buitenlandse namen zoals Daryl Fitton, Ted Henke, Tony O'Shea en Martin Adams waren in Venray om mee te doen aan het nieuwe dartevenement. De wens vanuit de evenementenhal om een darttoernooi te organiseren was er al langer. In totaal waren er 723 inschrijvingen voor het dubbel- en enkeltoernooi. Een groot aantal voor een eerste keer. Ja, dat is gewoon hot op dit moment, dat sowieso. En ik denk dat wij toch wel het goed hebben gepromoot. Op alle darttoernooien heeft het gestaan, is het gepromoot. Zowel in Nederland als in Engeland. Dus zowel van de NDB-wedstrijden als van de BDO-wedstrijden. Dus men wist het en daarom is men gekomen. Ook belangrijk was het feit dat de uitslagen meetelden in de ranking van de BDO, WDF en de Lakeside. De finalisten van de dames, heren en jeugd werden ook meteen geplaatst voor het Zuiderduin-toernooi, een televisietoernooi van Nederland. En dat darten populairder is geworden in Nederland was niet alleen merkbaar in het aantal inschrijvingen, maar ook in het aantal bezoekers. Ook Venrayse fans stonden in de evenementenhal om de dartwedstrijden te aanschouwen. Ik vind het leuk om naar te kijken, leuke sport en veel verrassingen. En ben je nou speciaal voor iemand hier? Ja, de grote namen. O'Shea, Henke, Koos Stompé natuurlijk. Daryl Fitton heb ik ook gezien, dus voor die namen ben ik toch wel hierin gekomen. Maar wordt er een beetje goed gegooid? Ja, sommige partijen wel, maar andere partijen denk ik van misschien had ik dat ook nog wel gekund. De bekende darters moesten tussen de wedstrijden door regelmatig op de foto met fans. En alhoewel Koos Stompé niet meer heel hoog in de ranking staat, blijft hij geliefd bij de Nederlandse dartfans. Ben je speciaal voor iemand hier? Vooral voor Koos Stompé, dat is mijn grote voorbeeld. Daar kijk ik ook altijd naar. En daar komen we eigenlijk speciaal voor. Ja. Waarom is Koos Stompé jullie een grote voorbeeld? Het karakter van hem dat staat ons wel een beetje aan. Wij als groep zijn, staan als vaste supporter achter Ko. En dat gaan jullie vandaag ook laten zien aan hem? Jawel, we gaan natuurlijk de flamingo doen. Dat is de bekende pose van Ko. En we gaan natuurlijk even met hem op foto. Voor de darters was de evenementenhal een bijzondere locatie. De organisatie kreeg dan ook veel complimenten van de sporters. Het is gewoon een heel unieke locatie. Hier achter mij wordt het toernooi gespeeld, dus dat is in de hal. Het is gewoon heel erg strak. Met daarbij, de darters zijn helemaal niet bekend met op vloerbedekking spelen. Dat is al uitzonderlijk. Daarbij komt dat de finales in de discotheekzaal worden gehouden. Nou, dat is gewoon de arena voor een darter. Opkomsten met hun eigen muziek. Alles staat klaar. De locatie werd zelfs zo gewaardeerd door deelnemers en toeschouwers dat er werd gesproken over het eventueel plaatsvinden van de volgende Dutch Open in de evenementenhal. Het was het gesprek van de dag. En of dit gebeurt, dat is afhankelijk van de Nederlandse Dartbond. De evenementenhal laat in ieder geval weten dat het Nederlandse Dartbond meer dan welkom is om het Nederlandse dartevenement in Venray te organiseren. Winnaar van het herentoernooi van Hal Open Darts was Martin Adams. Hij stond in de finale tegenover de Nederlandse Wesley Harms en wist uiteindelijk met 3-1 te winnen. Groepsaccommodatie De Jonkhof in Gijsteren is genomineerd voor de beste groepsaccommodatie van het jaar 2014 in Limburg. Samen met 2 andere verblijven uit Grubbevorst en Weert maken zij kans op de titel. De Jonkhof is in 2008 opgericht door Angela Kleven. Zij heeft samen met haar man de varkensstal die aan het huis lag en al sinds de varkenspest in 1998 leeg stond, omgetoverd tot een groepsverblijf. Angela denkt dat een aantal onderdelen van het verblijf de Jonkhof tot een unieke locatie maakt. We hebben een, wat je mag noemen, luxe accommodatie. We hebben 7 slaapkamers met allemaal eigen sanitair, dus eigen douche, toilet en wastafel. En wat wij altijd terug horen van onze gasten, wat ik een heel groot compliment vind, is dat het hier gezellig is. Dat wanneer ze binnenkomen, dat ze zich thuis voelen, huiselijk. En ik denk persoonlijk dat dat ook komt door de houtkachel die we hebben en door de open keuken. De Jonkhof is aangesloten bij het Centrum voor Groepsaccommodaties, de organisator van de provinciale verkiezing. Zij hebben op basis van recensies en de unieke ligging een keuze gemaakt uit alle accommodaties en er daar 3 uitgekozen. En de Jonkhof is daar dus 1 van.
Een mooie waardering voor Angela, die haar voldoening in het werk ook voornamelijk haalt uit de reacties van de gasten. Als ze zeggen, ja, we zijn zo gastvrij ontvangen, dat is op de meeste recensies wel de issue wat mensen zeggen van, nou, we zijn zeer gastvrij ontvangen. Er staan altijd 2 Limburgse vlaaien klaar voor onze gasten. En het is niet snel te veel gevraagd bij ons. Bijna alles kan. En dat is voor mij de grootste voldoening. Dat mensen zeggen, wij komen graag terug, want we zijn dan gastvrij ontvangen. En het was super schoon. Dat horen wij ook van heel veel mensen terug. Daar doen we ook heel veel moeite voor. Maar dat zijn voor ons de 2 grootste waarderingspunten. Ja. Op 15 april wordt de winnaar bekendgemaakt. Spannend, maar voor de eigenaresse is het feit dat de Jonkhof kanshebber is al een enorme erkenning. Ik denk dat de nominatie eigenlijk op zich de grootste prijs al is. Het is voornamelijk de waardering. Je krijgt een herkenningsschild uitgereikt. Dus onze gasten kunnen ook zien dat we hem inderdaad hebben gewonnen. Verder hangt daaraan dat je jezelf een jaar lang beste groepsaccommodatie van Limburg mag noemen. Maar het is voornamelijk, denk ik persoonlijk, de nominatie die eigenlijk al de prijs is. Maar goed, als we nu toch bezig zijn, dan willen we hem ook wel heel graag winnen. Tot en met 14 april kan door het publiek gestemd worden op de Jonkhof in Gijsteren. En dat kan via www.groepen.nl/award. Bij de brand in de bedrijfszwembadcompagnie aan de Nieuwhuisweg is asbest vrijgekomen in de aanliggende woonwijk. Op dit moment wordt het gebied schoongemaakt. Dit duurt zeker dagen. Het gaat om een groter gebied dan aanvankelijk werd gedacht. Rond 11:30 woensdagmorgen kwam de melding dat er een brand bij Zwembadcompagnie was uitgebroken. De brand werd opgeschaald naar een zeer grote brand. Niet alleen het winkelpand, maar ook de aanliggende loods stond in lichterlaaien. Op dat moment werd ook duidelijk dat er asbest uit dit gebouw vrijkwam. Aanvankelijk leek de besmetting zich te beperken tot een klein gebied rondom het getroffen bedrijf. Onderzoek wees echter uit dat het met asbest besmette gebied groter is. Het gebied tussen de Nieuwhuisweg, Oude en Nieuwe Maasheeseweg, Sint-Odastraat en de Willemstraat werd afgezet. Het gaat in totaal om 47 huishoudens. Alhoewel de omvang van het gebied al om 6 uur bekend was, kregen de bewoners pas tussen 10 en 11 uur 's avonds een brief thuis. Te laat voor de inwoners, vindt ook burgemeester Hans Schielissen. Ja, ik snap heel goed dat het voor de mensen die zien van alles gebeuren, rookpluimen, afzettingen, ploegen die dingen komen meten en alle dingen komen schoonmaken, dat leidt tot vragen en zorg. Dus heel begrijpelijk. Wij hebben rond 6 uur, kregen wij hier in de gaten, werd ons medegedeeld dat het te definiëren gebied anders was dan we eerst dachten. En toen is gewerkt aan een zo goed mogelijke informatievoorziening aan de mensen die er wonen. Dat kost altijd tijd, omdat het is techniek, het vergt enig specialisme. Je wil niet met een brief komen die meer vragen oproept dan dat ze beantwoordt. Tegelijkertijd moet je wel constateren dat het een aantal uren heeft geduurd en dat ik dus heel goed snap dat dat voor mensen toch tot grote vraagtekens leidt. En daar druk ik me zachtjes mee uit. Dus we gaan zeker na waarom het zo lang heeft geduurd. Ten dele is dat zeker verklaarbaar, maar daar waar het sneller had gekund, moeten we dat ook uiterlijk, denk ik, onder ogen zien. En daar zeker ook onze lessen uittrekken. Het asbest dat is vrijgekomen is volgens het onderzoeksbedrijf beperkt. Grote vraag is natuurlijk of de mensen een gezondheidsrisico lopen. Formeel gezien doet de GGD een uitspraak over de gezondheidsrisico's. Op basis van mijn inschatting is het gezondheidsrisico verwaarloosbaar. Maar om iedere risico tot 0% nu te verklaren, dat vind ik wat veel gevraagd. We doen er alles aan om zo snel mogelijk deze zaak op te lossen en de mensen daar weer veilig te kunnen laten wonen. De sanering in het gebied is begonnen. Eerst worden de openbare verharde wegen gedaan, daarna de onverharde wegen en de tuinen. Tot slot komen ook de daken aan bod. Het schoonmaken heeft een effect op de toegankelijkheid. De woonwijk die kan beperkt betreden worden door de mensen die op dit moment wonen in de woonwijk. Bij het verlaten van de woonwijk worden wel alle auto's en alle autobanden die worden afgespoeld. En de mensen zijn geadviseerd bij het betreden van de woningen om in ieder geval de schoenen bij de voordeur te laten. Vandaag is ook een tweede bewonersbrief de deur uitgegaan om de inwoners van de wijk op de hoogte te houden. Vanavond vindt een bewonersavond plaats in de Witte Hoeve. Hoe lang de sanering van het asbest gaat duren is niet helemaal duidelijk. De verharde wegen worden zo snel mogelijk schoongemaakt. Waarschijnlijk begin volgende week worden de plantsoenen en tuinen gereinigd.
De jongens Mike, Wessel, Teun en Wes uit de wijk Landweert hadden een wens, een crossbaan in de buurt om te kunnen fietsen. Dinsdagmiddag werd dit werkelijkheid en werd een crossbaan op het veld achter basisschool De Vlaswijk gerealiseerd. Bijzonder is het feit dat de jongens zelf het initiatief hebben genomen. We hebben aan een gemeente gevraagd en die vonden het goed. Ja, hoe reageerde de gemeente? Dat er wel een crossbaan komt, maar alleen niet te groot. De gemeente bracht een berg met zand en zo lag er binnen een paar uur een crossbaan voor de jongens. De jeugdige crossers konden niet wachten om de baan te gebruiken. Wat is er nou zo leuk aan zo'n crossbaan? Je hebt wat te fietsen en dan hoef je niet steeds voor op de straat, want anders moet je dat stoppen voor andere mensen die over moeten steken of zo. En meteen nadat de show klaar was, pakten de jongens de fiets en crossten ze over de baan.